Vlarinnekes en Vlarissen, een bijzonder goedenavond en allemaal hartelijk welkom op de nacht van de Nuuje stadsprins. Vlarinnekes en Vlarissen, ik vraag uw aandacht voor de binnenkomst van Hermelie Sint-Augustinus, gevolgd door het regiment Oud-Adjutanten Vlarissen, gevolgd door de Stadsvastenavondsvereniging de Vlarissen, met in het midden Prins Sjoerd de Eerste. Geer en Butenbas.
Lief Flarinnekes en Vlarissen, Os, Waereldsjtad, vlamt. Dat is het thema van ons jubileumjaar. Veerzinderklaarvuur, sjoerd woorderklaarvuur, maar is ook klaarvuur vanavond. Het is een Franse sfeer opgezet. Wellicht dat je dat minbeleefd hebt op de sociale en digitale snelweg. En als ik aan Frankrijk denk, dan denk ik aan fraternité, liberté en egalité. Oftewel broederschap, gelijkheid en nog wat. Boeit niet, maar als de ganse wereld die drie woord zouden verheffen tot het doel, dan zou het allemaal een stukje beter moeten. Maar dat ter zake is vandaag de nacht van de Nuuje stadsprins, want we gaan straks afscheid nemen van onze 76e stadsprins, Sjoerd de Eerste, met de twee adjudanten Indy en Jeroen. En zo nu gezegd, in Franse sfeer, je ziet links een heel klein stukje van Place du Tertre, misschien dat je kent op Montmartre, nemen de Sacré-Cœur. En dat is meneer Caddy. Daar even applaus voor Caddy. Hij gaat hier in de Waereldsjtad vaart maken. Hij is een sneltekenaar en je kent al gratis natuur en gratis een karikatuur voor zichzelf te maken. Ik geef wel eens oppervlaas advies om dat vroeg in de ogen te doen, want je weet nooit wat voor consequenties dat dadelijk om 11 op 11 wordt. Vriedig en Vlarissen, ik ga je niet vuren om het niet te doen, maar ik ga het toch doen. Ik ga hier, want ze zijn vol op Fies sterkte. Just ook in de harmonie Augustinus, die ons met geweldige klanken hier naar binnen heeft gebracht. Ik ga me nu voorstellen, de rood van 11 zit nog meer voor de Vlarissen. Daarover, helemaal links, onze ceremoniemeester Frank Helwig. Links van mij, met een piekstintje boots, maar dat moet niet het vaderdragen, Ivo Spanjaard. Die gaat van mij, hij is op zijn laatste seizoen bezig, dus geef hem nog een extra warm applaus. Onze voorzitter Frank Wessens. En onze vice-omroepvlaris Kevin Quicks. Onze penningmeester en och wat is er streng ook de laatste vergadering, Ruud van der Velde. Onze secretaris Luc Broens. Altijd goed gemutst, Frans Mullers. En soms nog beter gemutst, Ramon Keulis. Net terug van Curaçao gebroed, Johnny Vriedigs. Die twee sloot ik even over. En het loopwoonje van de Vlarissen heeft de Camino gelopen. Kijk, Roel Roodbrand. Voorzitter van de begeleidingscommissie, Ivo Onderkamp. En dan ga je een whiskytje drinken en ook een show, Nico Thomas. En hier moet de groenstrol, een echte jongen de groenstrol, die gooit er alles van. Mark Hossels. En onze techneut van de vereniging, verkennen we het zonder hem, rookt zich heel graag een sigaar als het hier is. Max van der Einde. En hier ook een groter, hij heeft onder andere zulke gezorgd als voorzitter om dit weer vorm in te geven, Jeroen Remmel. En dan komen we hier in het wat jongerbloed, Mark Wusten. En hier de trotse vader, want hij leeft in een dubbelrol. Want hij is niet alleen lid van de Raad van de Vlarissen, voorzitter geweest van de Gulden Humor, want hij heeft ook een prachtige meneer in de Waereldsjtad weggezet, maar ook vader van de jeugdprinses Lara. Geef een geweldig applaus, Ivo Smit. En dan loop ik even door. Dan loop ik even door, ja, wat blijft? Oh, misschien even de monitor gaat zachter of goed zet die links voor, vanuit links voor. Oh. Deze even goed zetten. Oh. En daar ook
opzien. Oh. 3 man achter de knoppen en vliegen nu niet uit. Dan heeft u nog heel even op ons als de 76 stadsprins, Sjoerd de eerste en de 2 adjudanten. En ik wil heel kort, maar heel even. Ik heb iemand tegen de adjudant en de prins gezegd: jongens, we gaan een ongelooflijke tijd tegemoet. En begon, en dat zet de oppervlaar zich, alleen vliegen afslaan. De rest wie een spons absorberen. En ze lachen nu al. En ene keer, dan kom ik Sjoerd tegen Indy en Jeroen. De broer en de prins worden Indy. Ik zeg, ja maar hoe is Jeroen? Want we hebben toch geen afgesproken over. Ja, zei ze, denk, is er niet die? Want we hebben een keuze. Of met de Vlaamse met, of naar de Haiti. Nog eens, mag gooien wat het geboren is. De Haiti. Goed. Verenigde Vlaamse begon te starten met ons programma. En dat doen we met de Limburgs volkslied. Onze hoofdzanger is helaas verhinderd vanavond. En nee, ik kon niet zelf zingen, want ik weet mijn kwaliteit op te plaatsen. Maar je gaat het niet geloven, maar ik vroeg heel graag het muzikale woord aan de heer Tom Meijzer, de Limburgs volkslied, gaat zingen als opening van onze Nach van de Prins. Kijk, Tom Meijzer, de kumperhal is. Ja, oh shit, wat is dat nou? Oh ja. Ik zing het waar het zit is, als ik het inhoud. Ik ga er niet zitten zingen. Ja, dat gaat zo lang, hè. En in het plat, ik ga het net in het Hollands en zingen en ik zing het in het zitten en ik zeg, ja, ik moet u goed helpen, hè, jongens, want hier hebben we allemaal kranken en... ja, oké, ja, ik hoop dat we de goede toonsoort hebben, want ik heb geen idee. Oh, maar gewoon. Dankjewel, Tom. En hier gewoon aan de kapel vragen. Helemaal niet zo voor de buitenmars is afmars.